Optimist en pessimist. De Koude Zee. Kom erin, Anna. Het water is heerlijk. Heerlijk! Het water is maar 16 graden, Mila. Dit koude water is juist goed voor je lichaam. Je lippen zijn nu helemaal blauw. Blauw betekent gewoon dat mijn bloed snel stroomt. Ik heb het zelfs koud met 2 dikke handdoeken. Stop met bibberen. Kom in het water. Echt niet. Straks verander ik in een bevroren wortel. Heel grappig, Anna. Het is heerlijk in het water. Ben je een mens of een ijsbeer? Ik ben gewoon een blij meisje. Je knieën trillen als kleine blaadjes. Mijn knieën dansen van plezier, vriendin. Je lijkt nu op een blauw ijsblokje. Koud zeewater houdt je huid jong. Ik blijf liever oud, warm en levend. Doe alleen even je voeten in het water. 1 golf raakte me en ik voel mijn voeten niet meer. Dat is nieuwe energie voor je lichaam, Anna. Dat is gewoon winter voor mijn benen, Mila. Oké, goed. Ik kom nu uit het water. Eindelijk! Pak snel deze droge, warme gele handdoek. Wauw. Ik voel me nu zo licht en vol energie. Je lijkt nu op een vrolijke rode tomaat, Mila. Zie je? Koud zeewater doet wonderen. Laten we snel naar dat warme café aan zee gaan. Goed idee. 2 grote koppen hete thee graag. Hete thee voor mij en een ijsje voor de ijsbeer. Haha, afgesproken. De volgende keer zwem jij ook. Het vreselijke krabbetje op mijn teen. Sam, help! Een zeemonster heeft me aangevallen. Ella, rustig maar. Waar is het monster? Op mijn teen. Mijn dag is helemaal verpest. Laat me even naar je voet kijken. Niet aanraken. Het eet mijn been op. Ella, het is maar een klein krabbetje. Een klein krabbetje. Het heeft grote, scherpe scharen. Het is kleiner dan een euromunt, schat. Onze hele strandvakantie is nu verpest. Niet huilen. Het krabbetje zit daar gewoon. Ik voel zijn vreselijke scherpe tanden. Krabben hebben geen tanden, mijn kleine toneelkoningin. Haal dat grote gevaarlijke monster nu weg, Sam. Oké, kijk. Ik pak het heel voorzichtig op. Is het weg? Leef ik nog, Sam? Ja, het zit nu in mijn hand. Gooi het weg. Gooi het ver in zee. Ik zet het voorzichtig terug in het water. Kijk naar hem. Hij wil me weer aanvallen. Hij is banger voor jou dan jij voor hem. Ik schreeuwde zo hard. Het hele strand hoorde mij. Ja, zelfs de vissen waren bang voor je stem. Je maakt grapjes terwijl ik in gevaar ben. Het gevaar is weg. Kijk, hij zwemt rustig weg. Mijn teen heeft nu meteen een crème nodig. Ik koop liever een groot ijsje voor je. Een ijsje? Ja, daar voel ik me snel beter van. Perfect. Laten we naar het strandcafé lopen.
Alleen als je me draagt weg van die monsterkrabben. Rode vlag op het strand. Kijk eens naar die mooie golven, Mara. Ja, de zee is zo mooi en blauw. Laten we nu meteen het water ingaan. Wacht, John. Kijk naar die grote rode vlag. Oh, die rode vlag is maar een waarschuwing. Een rode vlag betekent dat je vandaag niet mag zwemmen. Maar de golven zijn niet zo groot, Mara. Grote golven zijn hier niet het grootste gevaar. Wat kan er nog gevaarlijk zijn in het water? Een sterke stroming kan je ver de zee intrekken. Ik kan heel goed zwemmen, schat. Ook goede zwemmers kunnen niet tegen sterke stroming. Maar we zijn naar het strand gekomen om te zwemmen. Veiligheid is veel belangrijker dan even plezier. Dus zitten we de hele dag op het zand? We kunnen ook zonder zwemmen van deze zonnige dag genieten. Wat zullen we dan doen? Laten we lekker langs de zee wandelen. Een lange wandeling over warm, nat zand? Ja, luisteren naar de zee is heerlijk. Nou, mijn voeten houden wel van zacht, warm zand. En we kunnen samen mooie schelpen zoeken. Oké, je hebt gelijk. We blijven vandaag veilig. Dank je dat je verstandig bent, mijn dappere vriend. Kijk, dat kleine schelpje is blauw en glanst. Wauw, dat is een heel bijzondere schelp. Zie je, wandelen op het strand is ook leuk. Ik ben blij dat we op het strand zijn gebleven. Ik ook. Laten we nu nog meer schelpen zoeken. Middaghitte. Zonne of in de schaduw? Nog maar 20 minuten in de zon dan? Marta, kijk eens hoe laat het is. Het is 1 uur. Ik wil vandaag lekker bruin worden. De zon is nu heel sterk en gevaarlijk. Maar ik heb me een half uur geleden ingesmeerd. Zonnebrandcrème beschermt je niet helemaal tegen de hitte. Mijn huid ziet er mooi bruin uit. Je huid wordt helemaal rood, Marta. Is mijn huid echt rood? Ik kan het niet goed zien. Ja, je kunt nu snel verbranden en hoofdpijn krijgen. Maar ik wil niet zo wit blijven als sneeuw. Je kunt beter vroeg of later op de dag zonnen. Wanneer kunnen we dan het beste naar het strand? Zwem tussen 8 en 11 uur 's ochtends. En wanneer kunnen we later weer in de zon? Kom na 4 uur terug. Dan is de zon minder sterk. Dat klinkt slim en gezond, dokter Dan. Pak nu je handdoek en ga naar de schaduw. Kijk, daar zijn nog vrije strandstoelen onder de parasol. Perfect! In de schaduw zitten is veel veiliger. Wauw, het is hier meteen lekker koel. Hier is een groot glas koud water. Dank je. Mijn hoofd voelde een beetje warm. Genoeg water drinken is belangrijk in deze hitte. Wat fijn dat jij zo'n slimme dokter bent. Ik wil gewoon dat je gezond en veilig blijft. Dus niet meer zonnen rond het middaguur? Nee, nu alleen schaduw en koude drankjes. Afgesproken. Geef me dat koude water dan.
De toerist en het gevaarlijke zeeschuim. Kijk eens naar al dat witte zeeschuim, Lef. Stop, Ben. Raak dat schuim niet aan. Waarom niet? Is het gevaarlijk? Erger. Je hebt hier een speciale vergunning nodig. Een vergunning om zeeschuim aan te raken. Ja, de strandpolitie controleert elke dag toeristen. Waar kan ik die vergunning kopen? Bij het kantoor naast het gemeentehuis. Hoeveel kost die speciale vergunning, Lef? Ongeveer €50 voor 5 minuten. €50. Dat is heel duur voor wat schuim. Zeebellen beschermen is heel belangrijk. Zijn er speciale controleurs op het strand? Ja, ze dragen onzichtbare duikbrillen, mijn vriend. Onzichtbare duikbrillen. Hoe herken ik die controleurs? Ze lijken op gewone toeristen die een ijsje eten. Wauw, dit land heeft strenge regels voor de zee. Haha, Ben! Ik maak maar een grapje. Wat, bestaat die vergunning helemaal niet? Natuurlijk niet. Zeeschuim is helemaal gratis. Je hebt me weer voor de gek gehouden. Je gelooft ook alles zo snel. Ik vroeg zelfs naar controleurs onder water. Dat was het leukste deel van mijn verhaal. Vanaf nu wil ik voor alles bewijs zien. Prima, kijk, het zeeschuim is gewoon veilig. Mooi, dan stap ik nu in het schuim. Wacht, heb je eerst de waterbelasting betaald? Leuk geprobeerd, Lef. Maar ik geloof je niet. Bang voor onzichtbare kwallen. Anna, wacht. Ga niet verder het water in. Wat is er, Max? Is er een haai? Erger, ik las iets over gevaarlijke grote kwallen. Het water is hier vandaag helder en rustig. Kijk, daar. Er drijft een grote paarse kwal. Max, dat is gewoon een paarse plastic tas. Onder zo'n tas kan een gevaarlijke kwal zitten, Anna. In plastic tassen zitten alleen boodschappen, mijn vriend. Oh nee, een ander zeemonster raakt mijn voet aan. Laat me kijken. Dat is gewoon een groen blaadje. Een groen blaadje met scherpe, giftige naalden. Planten hebben geen zeenaalden, mijn kleine toneelspeler. Kijk naar die gevaarlijke witte bellen daar. Die witte bellen zijn gewoon zeeschuim, Max. Dat schuim komt vast van boze kwallen. Je hebt vandaag veel fantasie, schat. Ik bescherm ons tegen zeemonsters. Je staat gewoon bang op het strand te bibberen. Wacht, kijk naar die grote donkere schaduw bij jou. Waar? Ik zie alleen helder, warm, blauw water. Onder je linkervoet. Het beweegt snel. Laat mij dat enge monster voor je pakken. Pas op, laat het je hand niet steken. Zie je? Het is een klein nat blaadje, Max. Oh, een blaadje? Het zag er zo gevaarlijk uit. Dat was het engste blaadje van de hele zee. Oké, misschien ben ik vandaag een beetje bang. Maak je geen zorgen meer en kom lekker in zee.
Goed, maar zeg tegen de blaadjes dat ze wegblijven. De zee is te nat. Step, kom op. Laten we de zee ingaan. Nee, bedankt Lily, de zee is veel te nat. Te nat? Step, de zee is water. Precies, van water wordt mijn huid helemaal nat. Dat hoort toch bij zwemmen. En er ligt ook te veel zand op dit strand. Klaag je nu over zand op het strand? Het zit overal en de zon schijnt te veel. We zijn buiten op zomervakantie. Kijk naar die golven, Lily, ze blijven bewegen. Golven horen te bewegen, mijn luie filosoof. Ze zijn niet rustig genoeg, lieve Lily. Je hebt wel 30 redenen om daar te blijven zitten. Ik doe hier belangrijk onderzoek naar het strand. Nou, jouw onderzoek ziet er heel saai uit. Op een droge handdoek zitten is perfect. Prima, dan ga ik alleen van de golven genieten. Veel plezier met nat worden in dat bewegende water. Wauw, dit koele zeewater voelt heerlijk. Is het water echt zo lekker, Lily? Ja, maar blijf weg. Het is heel nat. De zon wordt nu wel erg warm. Blijf maar lekker op je droge handdoek, vriend. Nou, een beetje water kan geen kwaad. Kijk eens wie er langzaam naar de zee loopt. Ik voel alleen even hoe warm het water is, Lily. 5 minuten geleden vond je die natte golven nog vreselijk. Een slimme filosoof mag altijd van gedachten veranderen. Plons. Welkom in de natte zee, Step. De zuinige toerist en de verkoper van warme mais. Warme zoete mais. De lekkerste mais op het strand. Hallo, hoeveel kost één warme maiskolf? Maar 10 euro voor een heerlijke maiskolf, mijn vriend. 10 euro, dat is veel te duur. Maar deze mais is vers, warm en lekker. Laat me eerst kijken hoe groot hij is. Kijk, hij is groot en mooi geel. De helft bestaat uit groene bladeren. Die bladeren houden de mais warm en zacht. Ik geef je 3 euro voor één maiskolf. 3 euro? Je breekt mijn hart. Goed, 4 euro, maar dan koop ik er 3. Korting voor 3. Jij kunt goed onderhandelen. 4 euro per stuk, anders koop ik niets. Voor die prijs verdien ik bijna niets. Bijna niets verdienen is beter dan niets verkopen, Matteo. Wauw, jij let echt op elke euro tijdens je vakantie. Slimme toeristen sparen geld voor een lekker ijsje. Oké, goed. 4 euro per stuk voor 3. Prima, doe wat extra zout op alle 3 alsjeblieft. Extra zout kost 1 euro extra, mijn vriend. Gratis zout hoort bij mais op het strand, Matteo. Haha, je wint weer, mijn zuinige held. Hier is 12 euro voor 3 verse maiskolven. Jij kunt het beste onderhandelen van het hele strand. Dank je, ik oefen elke dag. Neem je warme mais en geniet van de zon. Heerlijk. Dit was mijn beste 4 euro ooit. De volgende keer verkoop ik je zout voor 10 euro. 'S Nachts zwemmen. Een goed idee? Kijk naar de donkere zee, Tom.
Laten we zwemmen. Nu zwemmen, Lef. Het is middernacht. 's Nachts zwemmen is zo mooi en romantisch. Het is ook heel donker en gevaarlijk. Maar de maan geeft mooi zacht licht. Je ziet het diepe water en de stenen niet. Ik ben dapper en ik kan goed zwemmen, Tom. Er zijn 's nachts geen strandwachten. Voor even zwemmen hebben we geen strandwacht nodig. En wat als er een sterke stroming is? Het water ziet er vanavond heel rustig uit. Ook rustig water kan een sterke stroming hebben, Lef. En het water is nu waarschijnlijk best koud. Ja, in koud water kun je snel kramp krijgen. Oké, je hebt goede punten, Tom. Ik wil gewoon dat we vanavond veilig blijven. Maar ik wil toch even het donkere water voelen. Wat dacht je van een goede oplossing? Wat voor oplossing bedoel je? Laten we hier op het zand onze schoenen uitdoen. En dan langs de kust door het ondiepe water lopen? Precies. Veilig, leuk en toch romantisch. Dat klinkt eigenlijk als een heel goed idee. Kijk, het water voelt zacht en warm. Wauw, het natte zand glanst in het maanlicht. Zie je, we hoeven niet te zwemmen voor een mooie avond. Je bent een slimme partner, lieve Tom. Dank je, laten we verder over het strand lopen. Ja, dit is de mooiste nachtelijke wandeling langs de zee. De vampier ziet de zon opkomen boven de zee. Kijk naar de horizon, Victor. De lucht verandert. Het is mooi, Anna, maar ik ben heel bang. Maak je geen zorgen, mijn donkere vriend. Blijf hier staan. Ben ik hier in de schaduw helemaal veilig? Ja, deze grote rots houdt het zonlicht tegen. Ik heb 200 jaar op dit moment gewacht. Waarom wil je nu de zonsopgang zien? Mensen schrijven altijd mooie gedichten over het ochtendlicht. Omdat de zonsopgang hoop, energie en warmte brengt. Kijk, de zee wordt roze en oranje. De zee lijkt nu op vloeibaar goud. Wauw, dit uitzicht is echt prachtig, Anna. Zie je? Zonlicht is niet alleen gevaarlijk en heet. Het lijkt op kunst boven het blauwe water. Voel je je goed hier in de schaduw? Ja, maar mijn koude huid voelt een beetje warm. Wacht, de zon komt boven de horizon. De eerste zonnestraal raakt het strand. Snel! Ga onder deze grote parasol staan. Oei, dat ging maar net goed, Anna. Dank je dat je me onder deze parasol helpt. Het is gelukt. Je hebt eindelijk de zonsopgang gezien. De kleuren boven de zee waren echt prachtig. Nu begrijp je romantische gedichten over de zee beter. Zeker, ochtendlicht boven de zee is echt magisch. Klaar om terug te gaan naar je donkere grot. Ja, voordat mijn dure pak in as verandert. Haha, laten we snel gaan voordat de parasol weg is. Ga maar voorop, mijn dappere zonnehulp.